Vanavond speelt gastland Polen haar tweede duel. Het is een zeer beladen wedstrijd, omdat de grote buur en de voormalige overheerser Rusland de tegenstander is. Bovendien moeten de Polen een goed resultaat behalen nadat de openingswedstrijd teleurstellend in 1-1 eindigde. Wij gaan de stad in en kijken hoe de Polen dit beleven. Wie denkt dat het alleen in Nederland slecht weer is, die heeft het mis. In Polen regent het al 2 dagen onafgebroken. Misschien is het daarom dat er nergens pleinen met grote schermen zijn waar massaal voetbal wordt gekeken hier in Krakau. Nee, de Polen kijken hun voetbal liever in de kroeg. Met paraplu in de aanslag en getooid met de vlag begeven ze zich naar droge barretjes. Vooraf hebben ze er nog veel vertrouwen in. Blije meisjes op straat, auto's met de Poolse vlag. De laatste biervoorraad wordt ingeslagen. Het volkslied, dat wordt massaal meegezongen. Tijdens de wedstrijd is het buiten stil. Binnen wordt geconcentreerd naar de tv-schermen gekeken. Er is grote ontluistering naar de 0-1 van Rusland, maar die wordt gevolgd door hevige blijdschap als Kuba op prachtige wijze de 1-1 binnenschiet. Verder komt Polen niet. Eigenlijk moest er gewonnen worden. Na afloop druipen de lichtelijk aangeslagen Poolse fans af. Door de regen, terug naar huis.